Welke gegevens over mensen mag je nou openbaar maken? Die vraag krijg ik heel vaak als het gaat om het openbaar maken van lijsten met geslagen van eindexamen. Maar bijvoorbeeld ook als het gaat om lijsten van leden van verenigingen, zoals sportverenigingen of van een kerk bijvoorbeeld. In deze video ga ik je daar alles over uitleggen. Naar een nieuwe video. Maar weer eens eentje over de AVG. Want ik krijg gewoon heel vaak de vraag welke persoonsgegevens je nou openbaar mag maken en wanneer dat dan mag en of je daar nou per se toestemming voor nodig hebt. Nou, de AVG is eigenlijk een heel systeem dat je gewoon langs zou moeten lopen. Allereerst heb je een grondslag nodig voor het openbaar mogen maken van die namen die het meestal zijn. Dan kun je de grondslag bijvoorbeeld gerechtvaardigd belang hebben, zoals dat heel vaak in de journalistiek zou zijn. Of je hebt de grondslag toestemming. Maar toestemming kan ook altijd weer worden ingetrokken. Dus dat is misschien niet de meest voordelige grondslag die je kunt gebruiken. Heel veel andere grondslagen zijn bijna niet mogelijk. Er is bijvoorbeeld ook nog wel een grondslag overeenkomst. Maar dan moet het noodzakelijk zijn voor de uitvoering van de overeenkomst die je dan zou hebben met die betrokkenen. Ja, die overeenkomst die heb je meestal natuurlijk niet. Dan heb je nog bijvoorbeeld algemeen belang, maar dat is er meer voor de overheid. Dan heb je ook nog vitaal belang, maar dat is meer om te voorkomen dat iemand doodgaat, om maar even grof zo uit te leggen. Kortom, heel veel opties heb je eigenlijk niet. Daarom zegt de autoriteit persoonsgegevens ook, je hebt altijd toestemming nodig. In het geval van inderdaad die uitslagen van examenkandidaten, of ze geslaagd zijn of niet. Ja, welk gerechtvaardigd belang heb je, wat je dan weer moet afwegen tegen de privacybelangen van al die personen, van die betrokkenen. Het is natuurlijk leuk dat een school kan laten zien dat er heel veel mensen geslaagd zijn en wie dat dan allemaal geweest zijn. Maar voor die school is het eigenlijk veel belangrijker om te laten zien wat percentage het is en hoeveel mensen er geslaagd zijn dat jaar. Niet zozeer welke personen dat exact waren. Dus ja, heeft de school dan een gerechtvaardigd belang om in de lokale krant of in de regionale versie van de landelijke krant bijvoorbeeld te laten zien welke personen met voor- en achternaam er allemaal geslaagd zijn? Of dat ze dat bijvoorbeeld op een website laten zien? De betrokkene heeft daar niks aan, terwijl dat wel echt wat zegt over die betrokkenen. Sterker nog, als je alle namen noemt van iedereen die wel geslaagd is, dan kunnen mensen natuurlijk ook achterhalen wie er dan niet geslaagd zijn. Dus daar moet je ook rekening mee houden. Persoonsgegevens is namelijk alle informatie waarmee je een persoon direct of indirect kunt herleiden. Nou ja, als je op een andere manier al kunt achterhalen wie er allemaal in zo'n klas zaten of wie überhaupt eindexamenkandidaat was, meestal via wat andere systemen nog wel mogelijk is, ja, dan weet je, als je de namen van de geslaagden kent, dus ook wie er niet geslaagd was. Hetzelfde geldt eigenlijk met het openbaar maken van namen van leden van een vereniging. Ja, ik snap dat dat heel leuk kan zijn en heel interessant kan zijn om ook contactgegevens van elkaar te hebben. Maar dat openbaar maken betekent dat ook mensen buiten de vereniging precies weten wie er allemaal lid is. En dat is natuurlijk niet de bedoeling. Dus ook daarvoor, ja, dan is het belang van de vereniging weegt dan eigenlijk niet op tegen dat privacybelang van die betrokkenen. Want dat is steeds wat je moet doen. Je moet elke keer een goede belangenafweging maken als je gebruik maakt van de grondslag rechtvaardig belang. Dus aan de ene kant heb je het privacybelang van de betrokkenen, aan de andere kant een belang van de partij die openbaar wil maken. Je moet uitleggen in je privacyverklaring hoe je die afweging gemaakt hebt en wat daar de uitkomst van was. In dus die gevallen als examenuitslagen, lijsten van leden van de vereniging, maar bijvoorbeeld ook een lijst van wie er naar een evenement toekomt als bezoeker. Nou, echt openbaar maken zodat iedereen daarbij kan. Kan eigenlijk niet op de grondslag gerechtvaardigd belang, maar als je daar toestemming voor vraagt, dan zou het natuurlijk wel kunnen. Ja, dan zijn er ook mensen die daar geen toestemming voor zullen geven. Helaas kun je dan die namen dus niet openbaar maken. Als het dus niet gaat om dit soort lijsten
maar je een hele andere reden hebt om een naam openbaar te maken, zoals bijvoorbeeld de journalistiek doet, die hebben dus een heel ander belang. Dat is dus het journalistieke belang. Dat als zij dan die afweging maken tussen het gerechtvaardigd belang dat zij als journalist hebben en als medium hebben, of het belang van die betrokkenen dat ze niet te veel in hun privacy geschaad worden, ja, dan kan dat nieuwsbelang, het journalistieke belang, best wel eens zwaarder wegen. Hangt natuurlijk wel van het nieuwsfeit af. Hoe belangrijker dat nieuwsfeit, hoe schokkender dat nieuwsfeit misschien wel, hoe sneller zij natuurlijk openbaar mogen maken. Gaat het eigenlijk nergens over? Nou ja, dan is nog maar de vraag of dat nieuws dan wel belangrijk genoeg was en of dan misschien die persoon niet te veel zijn privacy geschaad wordt. Het lastige is dus dat je in dit soort gevallen niet één richtlijn kunt geven en niet kunt zeggen ja, het mag wel of nee, het mag niet. Je moet het helaas per geval bekijken. Nou, mocht jouw naam nou ergens openbaar zijn gemaakt en wil je daar bezwaar tegen maken, meld dat dan altijd eerst bij de persoon of de instantie die het openbaar heeft gemaakt. Werken ze niet mee, dan kun je een klacht indienen bij de autoriteit persoonsgegevens. Wil je nou weten of jij gegevens van iemand of van meerdere mensen of zo'n lijst openbaar mag maken, of onder welke mensen je dat dan misschien wel zou mogen verspreiden als je het niet echt openbaar online zet? Mail of bel dan vooral. Dan kunnen we kijken wat we voor je kunnen doen en zorgen we ook meteen dat je privacyverklaring op orde is. Dankjewel voor het kijken naar deze juridische video. Volgende week dinsdag is er weer een nieuwe juridische video. Wil je die niet missen? Klik dan vooral even op de rode abonneren knop onder deze video. Dankjewel voor het kijken en tot volgende week dinsdag. Bye!